Er komt een 100 kilometer lange gasleiding tussen Oerterp en de Grenzer-Pine. Beide locaties worden renoveren en er komt een speciale compressor bij Oerterp, zodat het gas in beweging komt en onder de gasunie leveren worden kan. De NAM wint al zo'n 21 gas in Eerst-Friesland. Er zijn in Nederland ongeveer 174 relatief liter gasvelden en daar hebben hier deze gasvelden niet bij. En we willen zo lang mogelijk deze velden produceren om ervoor te zorgen dat we het grote Grenzerveld bij Slochteren zo lang mogelijk kunnen sparen voor de toekomst. En daarom gaan we nu alles renoveren en gaan we nieuwe installaties plaatsen en een nieuwe gasleiding leggen. In oktober moet de gasleiding in de groen zitten. Begint daarom zal de vernijing van beide locaties helemaal klaar wezen. Al met al een grote put werk. Dit is wel een van de grotere projecten voor ons op dit moment. Met name de 100 kilometer leiding die we aan moeten lezen is wel, het wel impact voor de omgeving. Dus ja, daar ben we wel een tijd lang mee bezig met de tabaridings. De fakkeltoer wordt echt vervangen. Er komt een nieuwe fakkelinstallatie die het minder vaak banen zal. Zolang de werkzaamheden doorgaan, wordt er geen gas uit de grond hellen.